Mijn naam is Gerjan Schuurman en ik sta hier namens Downtown. Hier heb ik van Rome SDS erbij gepakt. Ja, ik vind het toch wel de meest bekende binding van Rome. De DOD, oftewel de Do or Die. Een van mijn favoriete bindingen all time. En hij is aardig veranderd wel weer door de afgelopen jaren heen. En ik ga jullie gewoon even wat meer over vertellen. Hele leuke all-mountain binding eigenlijk. Ik zou deze op mijn bord zetten en overal de berg mee afgaan. Funpark, hartstikke leuk. Wat harder doorrijden op de piste kan die prima hebben. Off-piste ook hartstikke leuk. Ja, eigenlijk zoals ik al zei. Hartstikke leuk breed en zetbare binding. En wat ik ook wel gewoon heel erg belangrijk vind, heel sterk. Hij krijgt een 5 qua flex. Wil eigenlijk zeggen dat hij dus wel aardig aan de flexibele kant zit. Vandaar ook dat een funpark nog steeds leuker mee kan zijn. Maar ja, net wel stijf genoeg om eigenlijk ook gewoon wat harder ermee door te kunnen rijden. Ik zelf zou hem ietsjes meer geven dan een 5 qua flex. Ik zou hem iets stijver noemen, als het ware. Nou, de highback is al natuurlijk vrij bijzonder. En eigenlijk wat uniek is aan de DOD highback is wel de anti-shock, noemen ze dat, geloof ik. Wat het eigenlijk doet, is het vangt trillingen op. Dit kan als het ware gewoon flexen, dat stuk van de highback, totdat hij hier dit stuk raakt en dan is het ineens stijf. Dus als jij daadwerkelijk naar achter gaat leunen, dan is het gewoon bam, raak. Maar als jij trillingen wil opvangen met je highback, dan doet hij dat gewoon. Ook zie je dat hij natuurlijk asymmetrisch is. Hier hebben ze hem meer flex gegeven. Dat wil dus eigenlijk zeggen dat ze hem naar buiten toe meer flex geven en naar binnen toe wat stijver maken. Werkt natuurlijk gewoon hartstikke goed. En het is een 85% nylon highback met 15% fiberglass erin. En dat geeft eigenlijk een beetje de stijfheid ervan aan. En wat gewoon heel mooi is, aanpasbaar, forward lean adjuster. Maar je kan ook de graden van de highback natuurlijk allemaal aanpassen. Dan heeft hij een full wrap base als het ware. Zien we hier, dus dat betekent dat hij zowel hier als hier loopt, die base. Extruded aluminium, super sterk, super direct. Maakt hem ook dus inderdaad, wat ik al zei, zo sterk. Dan hebben ze nog het footbed natuurlijk helemaal verstelbaar gemaakt, zodat hij mooi aanpasbaar is op jouw schoen. En wat ze hebben gedaan is, ze hebben eigenlijk het kunststof dat ze hier gebruiken, wat ze ook dit jaar hebben aangepast. Dat hebben ze dit jaar van 70% nylon en 30% fiberglass gemaakt. Dat wil dus eigenlijk zeggen dat die base ook wel gewoon lekker direct is. Dan nog de straps. Een van mijn favoriete straps. Die ze toch wel hebben bij de hele Rome-lijn en überhaupt alle bindingen eigenlijk haast wel. Dat is toch wel de ultralight strap. Super comfortabel. Blijft onder elke weersomstandigheid even flexibel. Wordt niet nat. Gaat niet schuren. Gaat niet slijten. Gewoon hartstikke prima. Natuurlijk aluminium buckles en dergelijke. Dat is gewoon eigenlijk wel standaard bij dit soort bindingen. En de tenen hebben ze de AUX Tech toe strap, je kon even niet op het woord komen. Zorg er gewoon voor dat hij mooi over de tenen heen valt. Of je hem naar boven langs of voorlangs draagt, dat maakt niet uit. Aantrekken en gaan. Ja, de DOD, eigenlijk gewoon mega sterk, lekker allround. Ja, een van mijn top 3 bindingen. Komt in een aantal kekke kleurtjes. Deze wit-zwarte, gewoon lekker strak. Deze zwart-grijze, prima natuurlijk. Kan overal op. En dan hebben we nog de iets wildere. Oranje onderkant zie je als het goed is niet vaak, maar wel een heel mooi camo achterkantje. Mocht je er meer over willen weten, kom vooral langs in de winkel, dan vertellen we er graag meer over. Als dat niet kan, kijk dan op www.downtown.nl. Dit is de Rome DOD.